Goedenavond. Hallo. Hi, Leon. Normaal zeg ik, leg hier maar neer wat je bij je hebt. Dat heb ik inderdaad niet, nee. Waarom heb je niks bij je? Heb je geen product? Ik heb geen product inderdaad. Ik heb een dienst die ik ga aanbieden. En er was niks wat die dienst symboliseerde? Ik had wel iets wat ik bij me had, maar ik denk dat ik het verhaal beter kan en duidelijker kan overbrengen gewoon met mijn verhaal. Oké, nou, dan ben ik heel benieuwd. Dit is onze jury en die zijn heel benieuwd naar jouw verhaal. Ja. Ga je gang. Super, dankjewel. Heeft u dat ook wel eens? Loopt u door het centrum van Maastricht en denkt u, wat hangt hier een lekkere, gezellige sfeer? Nou, dit komt onder andere door Bank. Als u door Heerlen loopt, hebben veel mensen dat gevoel niet. Nou, komt dit? Heerlen heeft Bank nodig. Waarom Bank? Nou, Bank biedt ondernemers gevestigd op een B- of C-locatie, of wellicht alleen op het online, de mogelijkheid om zijn of haar producten of diensten aan te bieden op een A-locatie, midden in het centrum dus. Hoe zorgt Bank daarvoor? Nou, Bank maakt een inspirerende, geëtaleerd leegstaand pand. Dus een etalage en een leegstaand pand. De klanten van Bank zijn gericht op de business-to-consumer markt, vandaar ook midden in het centrum. Daarnaast zorgt Bank ervoor dat de stad er aantrekkelijker op wordt, zowel voor recreëren, ontspannen en het fun shoppen. Dat is Bank. Bank met een Q. Dankjewel. Wie gaat betalen voor wat jij aanbiedt? Want je vraagt €2000 per maand. Dat is nogal iets. Ja, mij gaat betalen is de klant die in de etalage komt, met zijn etalage. Die prijs van 2000 heb ik gebaseerd op als een bedrijf een advertentie in de krant zet, is eenmalig, één dag, kost er gauw €2500. Nou, als je bij Bank komt, heb je ook een marketingactie, een vernieuwend marketingactie. Mensen zien dat, die blijven erbij. En op een goede koopzondag komen er al gauw 80.000 mensen in Maastricht. Als je dan ook nog de andere dagen, dus je hebt veel vertier. Dus veel mensen zien jouw advertentie, vandaar dat de prijs erop gebaseerd is. Desiree. Maar is het probleem niet dat de leegstaande winkels dan net de leegstaande winkels zijn in de achterafstraatjes die al heel lang leeg staan? En Ja, dat klopt. waar de 80.000 mensen komen, daar zit morgen weer een nieuwe winkel in. Ja, klopt. Het is, daar heeft u wel gelijk. Het zijn inderdaad de aanloopstraat waar de meeste leegstand is. Hier wordt natuurlijk ook de prijs op gebaseerd. Maar het is zo, ik heb in veel steden heb ik onderzoek ook gedaan. Ook midden in het centrum staan panden leeg. Die staan ook langer dan een maand leeg. Daar heb ik op gelet. En de aanloopstraat, dat zal natuurlijk een andere prijscategorie worden dan als je midden in het centrum ligt. En midden in het centrum is natuurlijk ook een kleinere kans om daar te zitten. Hoe visualiseer je iets wat enerzijds de promotie geeft, maar anderzijds dus niet de indruk geeft dat daar die winkel zit? Ja, klopt. Als Bank aankomt, die etaleert ook het leegstaande pand. Die legt een gemakkelijk vloer, een betonnen vloer ligt er normaal. Dat ziet niet heel aantrekkelijk uit. Die leggen een klein vloertje in en die zetten op 2 of 3 meter afstand zetten die een wandje wat het afscheidt. Dus de mensen kunnen er niet de winkel inzien. Ze zien ook verder dat de deur gewoon dicht is, op slot is. En ze zien dat het een etalage is. Je ziet door hoe het ingericht is dat je niet de winkel in kunt lopen. Anders zou het wel een erg kleine winkel zijn van 2 tot 3 meter diepte. Begin natuurlijk met gemakkelijkere klanten, maar het kan ook zijn, dat is ook het verschil in prijsstelling. Een bakker, die kan ik erin zetten bij wijze van. Maar ik kan ook later, als ik verder ben, kan ik ook gaan kijken naar autodealers bijvoorbeeld. Er komt een nieuw klein autootje op de markt, die past vaak binnen het centrum. Nou, dat is ook, die auto die wordt gezien, maar dat is daarentegen ook dat het publiek denkt, hey, die stad die doet echt, die werkt aan zijn imago. En daar gaat het ook om bij Bank. Dat de stad de verloedering tegen wordt gegaan. Ja. Wij gaan verder kijken naar jouw denkbeeldige illustratie en we gaan een beraad. Dankjewel. Ja, super. Dankjewel. En tevreden? Ja en nee. Ik ben wel tevreden en niet tevreden. Ik had ook wel een beetje zenuwen. Dat was ook wel denk ik te merken, maar gezonde zenuwen zijn alleen maar goed. Ik ben wel tevreden. Ik heb verteld wat ik wilde vertellen, maar ik hoop dat het ook zo op de jury is overgekomen, zo erg als ik erachter sta. Snapten ze het verhaal? Ja, ik geloof wel dat ze het verhaal snapten helemaal. Ja, ze wisten wat ik over wou brengen. Dat wel, ja. Ja. Het idee is wel leuk, maar het idee is wel leuk, maar Het is een mogelijke oplossing voor een heel concreet probleem. ja. De vraag is alleen of het dit dan is. En, Ik zou zeggen, als hij nou het concept zo had gemaakt dat die winkels, die B- en C-locatiewinkels of die webwinkels dan ook nog advies zou geven over zorg dat je daar een QR-code op dat raam hangt, dat je gelijk in de webshop komt met je telefoon en je bestelt meteen dat product.
dan is het wat anders. Dan is het leuke soort guerrilla marketing. Ja. En dan, maar dat... Plus als je er nou de binnenstadondernemers en de verhuurder van het pand bij zou betrekken, want die hebben wel degelijk een belang om, om aantrekkelijk te zijn. Maar dan denk ik ook, als die markt er zou zijn, dan zou je als pandeigenaar dat zelf regelen. Dan zou ik niet direct deze meneer daarvoor als belangrijke intermediair zien. Dus op zich het concept kan werken. Ik zie niet hoe zijn toegevoegde waarde in die keten dan daadwerkelijk dat een succesvol bedrijf is. Ze moeten het terug kunnen verdienen, dan is het wat anders. Dan,